Wat? Servivre? Estatushi! Vervoerd met Taxiado. Dus als je naar de Facebookpagina van Dal Vuelta gaat en je like en share deze episode, kan je een wine tasting voor 6 personen winnen bij Wijnhandel Servivre. Dal Vuelta baby, met Tony Castro. Wijnhandel Servivre, sinds 2001 gevestigd op Douche Curaçao. Wie is die guy? Is toch Reginald Offerman? Hey Arwan, thanks brother. Thanks for joining me. Dank je voor accepteren mijn invitation. Quanto tempo Arwan in de televisão? Bom, mas ongeveer 4 jaar mee naar TCFM, naar radio. Radio zo. Dus speels me schakel bij Radioactive. We werken met ongeveer 1 jaar mee naar Radioactive. We zijn in totaal 6 jaar back. We moeten naar Curaçao. Maar neem je mee, voor u laten we weer Bible back. Maar komen ze naar juni natuurlijk Curaçao. Bo programma work in Radioactive. Que programa tem? Então que boque logo do programa. Bom, você a mim não quer de programa, mi mes personal no gusto programa caminho bota parte só. Sim. Hopi papamento tiki música, a mim sempre te visa, se caminho bota aí hopi música, tiki papamento. Me te dona informação como me tenho que dona, me te manda e saludo como me tenho que mandar. For the rest me te mira rádio como bron, quanto a quita stress. A work aí bota na televisão ponto final zo. Me te na ponto final agora aqui na televisão, pero me com o diretor de Telecorsal, na momento que nós senta na mesa, para ponto final, me abin com conceito como de minha mente, mas o tempo acaba. Não. Digo. Passou nós só tinha kleina, que me não para conta para no bairro do caminho, como né? Que me di nós está bem tratando de hoje, de futuro, para meter a parte de ponto final, programa caminho nós está aí fora. Laat ons zien. Hey, dank je. Bedankt om jouw winkel te lenen, bij wijze van spreken. Alles over deze wijn. Alles over die wijn. Nou, Ja, Tony, die wijn. Even openmaken. We zijn gespecialiseerd in Franse wijnen voornamelijk, maar we importeren ook uit andere landen in de wereld. Voornamelijk uit Europa, dus veel Italië, Spanje, Portugal. Frankrijk natuurlijk, maar ook nieuwe wereld, Chili, Argentinië. Nieuw-Zeeland, Zuid-Afrika. Ja, Toon, wijze. Ik heb een leuke Franse witte wijn meegenomen. Oké. Althans, koud gezet meegenomen, we staan er zelf tussenin. Moulin Gassac, Guilhem is een Zuid-Franse wijn uit Languedoc. En die wordt gemaakt van 3 verschillende druivensoorten. De Grenache Blanc. Wacht. Languedoc, wat is Languedoc? Languedoc is een wijngebied in Frankrijk. Oké. In het zuiden van Frankrijk, bij de Middellandse Zeekant, is het grootste wijngebied in Frankrijk. Het heet Languedoc. Languedoc. Oké. En daar komen echt ontzettend veel wijnen vandaan. Waaronder dus deze, in de buurt van Montpellier, een stad aan de Middellandse Zeekant. Daar zit dit bedrijf, het Mas de Domas, een van de oudere wijngaarden die Frankrijk kent. Bestaat echt al honderden jaren. En wij kopen daar al sinds jaar en dag, misschien al een jaar of 8, kopen wij onze wijnen daar. En dat leek me nou eens leuk om jou de eerste stappen in het wijnproefproces mee te laten. Oké. Schenk maar in. Ik heb dorst. Er moet wat in inderdaad, want je kan er wel naar blijven kijken, maar dat is natuurlijk niet helemaal de bedoeling. Oké, leg me uit. Wine tasting. Hoe taste je een wijn? Het eerste wat je doet is kijken naar de kleur. Als een witte wijn wat ouder wordt, dan verandert hij van kleur en dat komt hem niet ten goede. Dan wordt hij wat bruinachtig. En bij rode wijn wordt het ook bruinachtig. En deze kleur, als je er zo naar kijkt, dat ziet er goed uit. Hè? Een lichte kleur met een beetje groene flits erin. Moet het altijd geroken worden? Daarna moet je ruiken, ja, want Waarom? dat is erg belangrijk. Er kunnen foutjes in de wijn zitten. Daarbij, je stopt nooit iets in je mond voordat je eraan roken hebt, toch? Dus we hebben de kleur gehad, dat is oké. Dan gaan we naar de geur. Want het is belangrijk, kunnen foutjes in de wijn zitten. Dus het kan kurk zijn, en dat de kurk die eruit drukt, dat er schimmel in zit, waardoor die een beetje naar een natte krant, naar oude sok. Of dat die geoxideerd is, dat de zuurstof bij is gekomen, daar ruikt hij naar azijn. En zo zijn er meerdere foutjes die je liever niet in je mond wil hebben, dus daarom ruik je. Dit ruikt mooi en fris. Dit is een wijn in 2015. Dus dat betekent niet al te oud. En het proeven moet je een grote slok als dat is een bier? Nee, je neemt een klein slokje, dat doe ik één keer voor, maar ik weet niet of je het nou Een klein slokje, dan slurp je een beetje de wijn, waardoor de zuurstof erbij komt, waardoor je dus meer van de smaak tot je krijgt. Nou, let op. Oké, dit is wijn. Eigenlijk moet je dan uitspugen, maar dat doen we vandaag even niet.
En wat proef je dan? Wat denk je dat je Ja, proeft? Tony, wat proef je dan? Ja, professional. Lekker mee. Lekker weten wij. Als ik zeg, vind je het fris? Of vind je het een wat zachtere smaak hebben? Heeft het een zure smaak of een zachte smaak? Ik proef heel ver een beetje zuur. Precies. Het is het Sauvignon Blanc, hè, wat ik net zei, zit erin. Dat geeft het zuurtje eraan. En als je moet ruiken voor fruit of bloem, ruik je iets fruitigs of ruik je iets bloemigs? Kom op, Tony. Kom op, Aaron, help me. Wacht nog. Wacht vriend. Ik ben meer van het drinken. Ja, maar oké, ik geef Ik denk... Bloemerig, bloemig. Oké, fruitig. Fruitig, ik wil net zeggen, fruitig. Citrusfruit, hè? Een beetje Ja. zuur aan, Ja. zo'n groene appel. Ja. Nou, en zo neem je alle stapjes van de wijn door en kom je uiteindelijk tot een smaakoordeel. Hè? Want ik vind dit lekker, maar misschien vind jij dit helemaal niet lekker. Ik vind het heerlijk. Kijk, heel goed. Oude luister, Arie. Kijk, wat ik altijd interessant... Proost. Wat ik Ik ga altijd... lekker babbelen met Arie. Ik drink wel. Doe die Wat Curaçao. ik altijd interessant vind. Kijk, dus hier, de Moulenga-zak is de château. Is de naam van het huis. Ja, Is de huis, de château, de boerderij. Is dit. Ja, De meestal zit ik een shit. Deze, wat spreek je hier? Guilhem? Guilhem. Guilhem, onvin, Autrefort. Autrefort. Zoals vroeger staat erop. Maar Guilhem is het type. Oké. Zij noemen deze soort witte wijn die we maken, noemen ze Guilhem. De 2015, de oogst is 2015. Ja, de oogst is 2015. En Er zitten natuurlijk- alleen druiven uit 2000. Product de France. Oké, hierachter, wat is de info? De info Hier hierachter? staat onder andere op welke druivensoorten ze gebruiken. Oh, oké. Korte smaakopschrijving. Ze geven ook een omschrijving, vaak niet altijd, een omschrijving waarvan zij vinden waarbij het lekker gaat. Oké, Pays de Harold. Ja, dat is een stukje van de Languedoc. Pays d'Hérault. Oké, cool. Pays d'Hérault. Pays de Harold. Ja, dus dan weet je ook waar het vandaan komt in Frankrijk. Dus eigenlijk Oké. in die twee kleine stukjes papier. Dan weet je staat genoeg. alles wat je moet weten, behalve hoe die smaakt, want dat moet je Ja. natuurlijk uiteindelijk zelf. Champagne is patent. Ja, alles, als je een fles hebt en er staat op champagne, dan mag het alleen maar uit het gebiedje champagne. Dat wist ik niet. Dus champagne is een streek. Het is een streek in Frankrijk, vrij noordelijk in Frankrijk. En champagnes mogen dus alleen maar uit dat gebied. Daarom moesten de Italianen naar Prosecco gaan. Prosecco. Ja. De methode om die mousserende te maken, die komt wel uit onder andere champagne. Dat mag je ook gebruiken, die methode, maar je mag het nooit champagne noemen. Voor een goede champagne of bubbels, Wijnhandel Servifre is het adres. Pwede kayo nang umiyak ka ra? Si. Hindi ko ari din umiyak ka ra ba nos? Ay, bampul umiyak ka ra? Esta dos. Nanda bisa rode wijn is goed voor je hart, Voor zegt ze, haar, hè? zeggen ze. Oh, Ari, als ik die rode wijn een beetje giet in die witte wijn. Wordt het dan rosé? Nee. Hoe maken ze rosé dan? Ze maken rosé als je de druiven, hè, dus de blauwe druif, niet te lang laat vergisten. Dus de kleur van de rosé. Want ik heb een mooie fles hier, toch? Ja, Dit is een kijk, rosé, toch? Je weet ook wel wat je uitzoekt. Ja. Nee, dan laat je de blauwe druiven niet te lang op hun sap, waardoor de kleur het verschil niet zo snel in het sap trekt. En dan hou je dus rosé over. Maar bij elkaar gooi je uit de Ik dacht wel, je pakt gewoon rood en wit en je mengt het en Ari, heb je wijn gestudeerd? Nee, ik heb geen wijn gestudeerd. Ik heb voornamelijk veel geproefd. Ah, oké. Daar haal je toch veel kennis van. Arie, hoe drink je dagelijks wijn? Ik drink elke dag een glaasje wijn. Ja. We drinken van hetzelfde huis dat we net hadden. Oh, ja. Moulenga zak. Guilhem, alleen dan de rode variant, het Syrah, Grenache. En dat is wat de draaien, fruitiger kijk, rode wijn. Draaien. Kleur. Draaien, de Kleur. de geur. En uiteindelijk, je bent sneller dan het licht. De smaak. De oudste wijn dat je hebt hier? De oudste wijn die ik heb is, die is niet, die moet ik heel even toegeven, die is vorige week verkocht, maar die is uit 1880. 1880 en de prijs? Ja, dat zit ook in de buurt van de 1880. Ah, oké. Wat is het duurste wijn dat je hebt? Dus 1600 euro voor één fles. En hoe heet die? Chateau Lafite Rothschild. Ah, oké, dat bedoel ik. Hoeveel kost deze fles? 1600 gulden. Maar 1600 florin per biertje. De beste druiven, alleen maar de beste grond. Ja, nee, dus, maar is dit van de Rothschild family? ja, dat is Van de Rothschild, het is begrijpen waarom je ook 1600 gulden kost. Ja jongens, ga naar de Facebookpagina van Dal Vuelta. Like en share deze episode en jij kan een wine-tasting winnen voor 6 personen. Kleed je als een koning. Royal Country of Berkshire Polo Club. De Samil en Wilhelminaplein. Kamerverhuur op Curaçao wens je een goed verblijf op Curaçao. T-shirts drukken altijd bij Taj Mahal Punda. En lekkere frietjes bij Lekker Ding. Te Marie Papoen wens je veel succes. Ajo!